Deze week twee onderwerpen in rechtstreeks uiteraard, die zo op het oog niets met elkaar te maken hebben, behalve dan dat ze in dezelfde vergadering van commissie sociaal plaatsvinden. Het verzoek van een stichting voor het stichten van een islamitische basisschool in Dordrecht en het wel of niet plaatsen van een standbeeld van Willem de Zwijger, vader des vaderlands, in de stad van de gebroeders de Wit. Daar is veel discussie over. Komt het beeld er wel of komt het er niet? Je kunt het zien in rechtstreeks uiteraard. Welkom. Artikel 23 van onze grondwet is heel duidelijk. Vrijheid van onderwijs. En dat wil zeggen dat iedereen die dat wil een school kan stichten op basis van zijn eigen grondslag. Artikel 74 van de wet op het primair onderwijs zegt dat inderdaad iedereen een school mag stichten, maar dat de voorwaarde is dat er wel duidelijk moet zijn dat er voldoende belangstelling voor zo'n school is en dat die school ook voldoende kwaliteit levert. Nou, nu is er een stichting Islamitisch Primair Onderwijs Rijnmond dat heel graag een tweede islamitische basisschool in Dordrecht wil stichten. Het college heeft gezegd van, wij gaan er niet mee akkoord, want wij zijn niet helemaal overtuigd of die leerlingenaantallen die worden verwacht ook er daadwerkelijk zullen zijn. En als die aantallen er niet zijn, dan is er ook geen financieringsmogelijkheid voor zo'n school en dan vervalt dat idee dus eigenlijk. Ik praat eerst eens met de stichting om te vragen waarom die school nu eigenlijk. Wat maakt islamitisch basisonderwijs nou zo bijzonder ten opzichte van bijvoorbeeld ander bijzonder onderwijs in Nederland? Het is in eerste instantie een Nederlandse basisschool op islamitische grondslag. Maar het bijzondere is dat de kinderen zich thuis voelen en dat ze heel goed kunnen gedijen omdat ze zich thuis voelen. Ja. Dat thuis voelen betekent dat ze gewoon vanuit hun eigen gezinssituatie het onderwijs krijgen wat ze ook thuis een beetje gewend zijn. Ja, natuurlijk. Kijk, de kinderen zijn gewend om bijvoorbeeld te gaan vasten of te gaan bidden of wat dan ook, islamitische uitingen te hebben. En dat kunnen ze dan ook op school doen. Ja. En daarom voelen ze zich veilig op school. En als kinderen zich veilig voelen, dan gaan ze juist beter gedijen. In die zin is dat vergelijkbaar met bijvoorbeeld een gereformeerde school die we in Nederland hebben of een katholieke school. Absoluut. Ja, absoluut. Daar is het mee te vergelijken. Nou hebben we op dit moment al een islamitische basisschool in Dordrecht. Daar zitten zo'n 400 leerlingen op. 417 op dit moment. 417. Ja. Maar u zegt er is echt nog behoefte aan een tweede. Ja, die behoefte is eigenlijk 5-6 jaar geleden ontstaan. We hebben al tegen de gemeente gezegd, we zijn flink aan het groeien. We hebben op dit moment een wachtlijst van 160 leerlingen. Echter, de wachtlijst wordt niet groter, omdat de ouders zoiets hebben van, het heeft geen zin om naar de ICRA te gaan, want die wordt toch niet ingeschreven. Daarom is de wachtlijst ook niet groter geworden. Bovendien heeft de gemeente ook een limiet vastgesteld van 425 leerlingen, omdat er in de buurt van de school een spoorlijn loopt. Ja. Ja, nou is als u een nieuwe school zou willen stichten, dan heb je tenminste 260, 265 leerlingen nodig. Volgens uw cijfers zou dat haalbaar zijn en het college zegt van ja, dat is bij lange na niet haalbaar. Waar ligt nou ongeveer het midden? Het is een theoretisch model, hè. Het heeft te maken met leerlingprognose, het heeft ook te maken met je marktaandeel, je belangstellingspercentage. Het is een theoretisch model. En als wij 10 adviseurs zouden vragen om een prognose te maken, dan krijgen we 10 verschillende antwoorden. Dus het heeft te maken met een politieke wil. Wij hebben aangetoond dat er voldoende belangstelling is in Dordrecht. Ik sta pal voor de vrijheid van onderwijs. Dit college staat pal voor de vrijheid van onderwijs. Ook deze raad.
Alleen het is inderdaad zo dat zij onvoldoende kunnen aantonen dat het echt nodig is om hier een volledig nieuwe islamitische basisschool te starten. En daarom zien wij dat ook gewoon niet zitten. Ja, er is nog even gediscussieerd of is de rekenmethode die de school gebruikt, of de stichting gebruikt en die het college gebruikt, is dat wel helemaal eerlijk? Zijn die wel die cijfers wel hard genoeg? Maar u bent daar stellig in. Er zijn domweg te weinig leerlingen. Absoluut. En de minister heeft dat ook bevestigd, heeft het verzoek ook afgewezen. Want ze hebben beroep aangetekend. En wat je ook ziet in die getallen, even los van hoe je het berekent, welke methodieken, dat 2/3 van die kinderen niet uit Dordrecht komen, maar uit de Zwijndrechtse Waard. En ja, wij geloven ook in nabijonderwijs, dat is voor kinderen ook goed. En dan denk ik van ja, dat is niet verstandig om dan in Dordrecht een extra school te gaan starten voor allemaal kinderen die van elders komen. Dat moeten we niet winnen. De discussie of er nu wel of niet een lagere school komt met islamitische grondslag lijkt te gaan om getalletjes. Zijn er wel genoeg leerlingen, ja of nee? U zegt, er is misschien meer aan de hand. Nou, er is misschien meer aan de hand. Het is natuurlijk logisch dat als er een nieuwe islamitische school komt, dat dat een concurrentie vormt voor andere scholen. Die zal leerlingen kunnen wegtrekken. Overigens is die vrees misschien niet helemaal gerechtvaardigd, want de ICRA die zegt dat zij geen leerlingen uit de bovenbouw aannemen. Dus de vraag is of dat die angst gerechtvaardigd is, maar dat zou er wel eens onder kunnen liggen. Ik reageerde in eerste instantie op de heer Van Verk van de Partij van de Arbeid, die de vrijheid van godsdienst er ook bij haalde. Dat was ik eigenlijk niet van plan, want het is een formeel iets. Maar omdat de Partij van de Arbeid hierover begon, heb ik toch ook wel eventjes aangegeven dat het toch ook wel bij mijn partij wel toch wat zorgen zijn over het islamitisch onderwijs. Gewoon puur omdat ook de integratie natuurlijk niet echt soepel verloopt. Nou ja, en dan moet je je wel afvragen ook op die grond van nou moet je dat wel willen. Ik kan er wel wat van vinden, maar goed, het staat in de grondwet. Hè? Dus het is gewoon wet en ik heb me daar ook aan te houden. Maar ik wilde het toch wel even kwijt. Maar goed, de cijfers zijn ook heel duidelijk. Ik bedoel, van er zijn te weinig leerlingen uit Dordrecht voor die tweede school. Dat vinden wij. En dat heeft te maken weer met de kosten. Dus uiteindelijk zou je dus een school neer moeten gaan zetten waar meer kinderen vanuit de Zwijndrechtse Waard komen dan vanuit Dordrecht. Maar Dordrecht moet het wel betalen. U biedt een opening. U gaat in gesprek met de stichting om eens te kijken of ze niet kunnen samenwerken met het ICRA bijvoorbeeld. Ja, nee, de opening die ik zie is dat wij wel enige uitbreiding faciliteren. Dus ik dacht aan 4 lokalen, daar hebben we ook al eens eerder over gesproken. Dan heb je het over 100 leerlingen, is het grootste deel van de wachtlijst ook weg. En dat kunnen we wel degelijk zo oplossen. Maar wij voelen er niets voor om een volledig nieuwe school met een x-aantal 100 leerlingen neer te zetten. Want dat doet ook gewoon geen recht aan de Dordtse situatie. Ik ben blij dat de wethouder nu de toezegging heeft gedaan dat hij de islamitische school tegemoet wil komen door samen met hen te gaan zoeken naar een aantal lokalen waar het islamitische onderwijs dan wel plaats kan vinden. En daarmee lijkt het probleem uit de lucht. Dat betekent in gesprek gaan met de stichting, dat heeft u toegezegd. Dat moet op hele korte termijn gebeuren. Heeft u al de agendas getrokken? Ja, dat gaan we binnenkort doen. En voor de goede orde, dat gesprek hebben we al een aantal keer gevoerd. Maar SIPOR, islamitisch onderwijs, die wilde zelf een hele nieuwe school. Dus die wilde eigenlijk liever dat gesprek over die 4 nieuwe lokalen niet voeren, want die zetten eigenlijk gewoon hoger in. En ik denk dat het nu goed is dat we markeren dat we dit niet gaan doen, maar dat we graag met hen praten over wat er wel kan. En dat zou zomaar die 4 lokalen kunnen zijn. Ik vind het te gek voor woorden dat de gemeente nu pas met dit voorstel komt. Want we zijn 5,5-6 jaar aan het lijntje gehouden. We hebben uit mijn hoofd gezegd in maart 2013 al een aanvraag ingediend. Dat is afgewezen. Vervolgens is het neergelegd bij de schoolbestuurder in het kader van de doordecentralisatie. Vervolgens hebben wij afspraken gemaakt om een nieuwe school te stichten. Dat heeft de gemeente erkend. Dat hebben we gedaan. En wat doen ze? Ze wijzen het af. Daarom hebben we een tweede aanvraag ingediend. Ook deze aanvraag wijzen ze af. Waarom? Omdat de cijfers niet zouden kloppen. De cijfers kloppen wel degelijk, maar er is een politieke onwil. Ja, nou goed, die onwil is zeg maar een realiteit. Laten we dat dan nu zomaar zien. Ik bedoel, de gemeenteraad gaat niet akkoord met die stichting van die school. Die zeggen, wij steunen het college. Ja goed, dan is misschien eieren voor je geld kiezen. En zeggen van, nou, dan toch maar in gesprek met de wethouder om te kijken of je het met lokalen kunt doen in plaats van met een hele nieuwe eigen school. Ja. 4 lokalen voor ons, dat is veel te weinig. En daarmee gooien wij onze eigen glazen in.
Het is ook nadelig in de zin van de bekostiging. Een dislocatie kost ons per saldo 160.000 euro per jaar, want we krijgen geen bekostiging voor de directeur, voor een conciërge of voor schoonmaak. Dus al die componenten bij elkaar kosten ons ruim 160.000 euro per jaar. Dus het is voor ons geen bespreekpunt eigenlijk. Nee. En wat betekent dat dan dus? Dat u gewoon weer opnieuw een aanvraag gaat indienen, maar dan voor bijvoorbeeld 2022? Wij zullen net zo lang doorgaan tot we uiteindelijk een nieuwe school gaan krijgen. En dan iets heel anders. Een beeld. In de zomer van vorig jaar gooide de directeur van het Dordrechts Museum een balletje op. Hij kwam met het idee van dat er eigenlijk een standbeeld zou moeten komen van de vader des vaderlands. Prins Willem van Oranje. De Willem de Zwijger. Er zou een standbeeld moeten komen vlak bij het hof, daar waar Nederland ooit geboren werd. Het college vond dat idee van de directeur van het Dordrechts Museum al wat. En samen met het museum bedachten ze een plan. Weet je wat, we schrijven een prijsvraag uit onder vier kunstenaars en laten die vier kunstenaars een beeld ontwerpen. En dan mag het publiek kiezen welk van die beelden eventueel in aanmerking komt om echt te worden uitgevoerd daar op de Hofstraat. Zo'n 2 maanden geleden werd de winnaar van de prijsvraag bekend. Het werd het beeld van Arie Schippers. Een natuurgetrouw beeld van Willem de Zwijger. En toen in één keer riep er iemand, dat beeld, dat moet er eigenlijk helemaal niet komen. Dat klopt. Ik stond met Aaron van Plakken bij onze winkels te praten van wat vind jij er nou eigenlijk van? En we hadden alles bij zoiets van, ja weet je wat, een beeld voor het Oranjehuis in de stad van Johan Cornelis de Wit vinden we eigenlijk verkeerd. Zeker ook als je ziet dat die twee mannen altijd hebben gestreden tegen de prinsgezinden voor een ander Nederland. Dan vinden wij het niet gepast om in de geboortestad van Johan Cornelis de Wit een beeld van de Oranjes te plaatsen. Nee, maar natuurlijk is het wel zo dat Willem de Zwijger in de 16e eeuw toch behoorlijke betekenis heeft gehad voor het ontstaan van Nederland. En daarmee ook Dordrecht op de kaart zet en historisch figuur is voor onze stad. Maar dat kende ik geen argument. Daar ben ik absoluut niet met je eens. Van dat hij veel heeft betekend voor Dordrecht. Heb ik niet zo. Hij heeft veel betekend voor Nederland, klopt. En Dordrecht was een onderdeel van Nederland, absoluut. En hij is in 1572 hier ook aangewezen om ons te leiden tegen de Spanjaarden. Maar daar was hij niet eens zelf bij. Hij is hier is op één hand te tellen hoe vaak hij hier is geweest in Dordrecht. Dus die verbintenis met Dordrecht, waar Kees Klok ook naar verwijst, onze stadshistoricus, daar ben ik het volledig mee eens. Van, hij heeft niet zoveel binding met Dordrecht. En om dan een beeld te plaatsen van Willem van Oranje in Dordrecht, in de geboortestad van Johan Cornelis de Wit, dat vinden we verkeerd. Hij heeft een petitie rond laten gaan. Er hebben een heleboel mensen een handtekening opgezet. Grote aantallen zeggen van, misschien heeft die Wouter wel gelijk. Wat verwacht je nu van een commissie? Ik verwacht van de commissie dat zij ons, en met ons bedoel ik de 1000 mensen die de petitie hebben ondertekend, serieus nemen. Dat zij inderdaad na gaan denken van, hey, als dit zo leeft in de stad, als dit zo in het DNA van ons Dordtenaren zit, dan moeten we eens even ons achter het hoofd krabben. Van moeten we dit beeld dan wel willen? We krijgen het maar gewoon in onze strot geduwd, dat beeld. Cadeau van een of andere stichting waar ik niet zo heel veel informatie over heb ontvangen. En het was zogenaamd gratis. En vervolgens kost het ook nog eens rond de 50.000 euro om dat beeld te plaatsen. Terwijl niemand eigenlijk op dat beeld zit te wachten. Wij zijn de stad van Jan en Cornelis de Wit. Pure republikeinen. Wat mij betreft hoeft dat standbeeld er niet komen. Lig ik te wakker van als het wel komt? Nee, natuurlijk niet. En Willem van Oranje was ook een belangrijke figuur in onze geschiedenis. Dus wat dat betreft is het geen principieel bezwaar tegen de Oranjes of wat dan ook. Maar we moeten onze zonen, zoals dat vanavond werd gezegd, ook wel eren. Ik denk dat ik hem wel wil. Als ik kijk, weet je, ik heb heel veel begrip voor de initiatiefnemers en voor wat zij hebben gedaan om aan te tonen dat er eigenlijk geen plek voor het standbeeld is. Maar ik denk dat je in een stad als de onze, dat er plek is voor 2 verhalen. En er hoort Willem ook bij. Bij ons in de fractie is voorgenomen om op het moment dat we moeten stemmen, mogen we allemaal bepalen wat het wordt. Ik denk dat er verdeeldheid zou kunnen zijn binnen de VVD? Ja, dat we inderdaad misschien anders gaan stemmen. Dat zou kunnen. En dat betekent gewoon lekker afwachten tot 31 oktober? Dat wordt afwachten met een cliffhanger tot oktober inderdaad. De 31ste was het, hè? Toch? Zo is het. Oké, ja, nou, daarom. Dankjewel. 2 onderwerpen. Wel of geen school met islamitische grondslag in Dordrecht. Wel of geen beeld van de vader des vaderlands in de stad van de gebroeders de Wit. 2 onderwerpen met 1 opvallende overeenkomst. Men liet het achterste van zijn tong niet zien. De discussie kwam niet echt los.
In het ene geval verschool men zich achter de cijfers die het college hanteerde om te zeggen dat die school te weinig draagvlak zou hebben. En in het geval van het standbeeld ging het om de vraag van ja, kun je in een stad niet twee geschiedenissen tegelijk vertellen? Men liet het achterste van zijn tong niet zien. Het lijkt wel op vrijheid van geweten. Het grondrecht, dat overigens mede werd ondertekend door de Vader des Vaderlands destijds. En dat bindt ons allemaal, ook hier in Dordrecht. Dit was het voor nu, rechtstreeks uiteraard. Tot volgende week.